De invoering van de kilometerheffing kost de Limburgse economie 65 miljoen euro. Dat heeft VOCA Limburg berekend. Onze provincie betaalt de rekening, zegt de werkgeversorganisatie, terwijl het geld verdwijnt in de Vlaamse staatskas en niet in de Limburgse wegeninfrastructuur wordt geïnvesteerd. Onzin, zo vindt Lies Jans van de N-VA. Volgens Jans komt Limburg er juist goed van af en worden de meeste Limburgse gewestwegen vrijgesteld van de kilometerheffing, terwijl dat in de oorspronkelijke plannen van de administratie wel de bedoeling was. Vanaf april volgend jaar moeten binnen- en buitenlandse vrachtwagens een kilometerheffing betalen. En dat is slecht nieuws voor de logistieke provincie die Limburg is. Limburg is het kind van de rekening, zegt VOCA. Absoluut, we hebben berekend dat Limburg 65 miljoen euro gaat kosten. 65 miljoen euro die eigenlijk afvloeien naar de Vlaamse staatskas. Nu, ik heb die exacte cijfers, die verdeling voor Limburg niet, maar alleszins denk ik dat dat wel sterk overdreven is. Voor Limburg beperkt de tolheffing zich tot de E313 en de E314 en enkele gewestwegen. We hebben erger kunnen voorkomen, stelt Lies Jans. In het oorspronkelijk voorstel waren bijna alle gewestwegen in Limburg afgebakend. Dat hebben we nu kunnen beperken tot de grote verbindingen naar Sint-Truiden, naar Tongeren en ook de verbinding Halen-Maastricht. Daar zit inderdaad ook wel dat internationaal vervoer op. Dus ik denk dat we hier tot een heel redelijk voorstel voor Limburg zijn gekomen. En dat het noorden van Limburg, Maasland, ook de omgeving van Genk zeker is vrijgesteld van die bijkomende kilometerheffing. VOCA is vooral misnoegd omdat de opbrengst van de kilometerheffing niet naar nieuwe wegen gaat. In Duitsland is dat 75%, in Vlaanderen zal dat nauwelijks 14% zijn. En als je die 14% dan op Limburg loslaat, ja, dan krijgen we een schamele 8 miljoen om nog bijkomen te investeren in onze wegeninfrastructuur. En dat is natuurlijk veel te weinig, want dat betekent dat dit eigenlijk gewoon een platte belastingsverhoging is. En toch zal Limburg er de vruchten van plukken, zegt de N-VA. Minister Wijts heeft gezegd en belooft die 100 miljoen euro per jaar gaat naar infrastructuurwerken in heel Vlaanderen. En daar is heel duidelijk gezegd dat de Noord-Zuid-verbinding in Limburg ook prioriteit is en dat daar dus ook een deel van die middelen naartoe gaan vloeien. Dat lijkt mij een redelijke dooimus, want de Noord-Zuid zat in het SALC-programma en daar hebben ze ons toch altijd gezegd op alle taskforces dat die financiering rond is. Als men wil investeren in mobiliteit in Limburg, moet men iets doen aan die E313 en E314. Daar moet men op inzetten, maar met die 8 miljoen gaan we niet ver geraken.